Is er een skelterbewijs? Een skelterbewijs? Ik wist net als die nodig was, jongen. Hoe lang hield die weg die al? Nou, dat is al 205 per uur. Maar ik zeg prima. Zo de bliksem. Zo al, jong. In Santje 82 wie er al eenmaal ongeluk. Daar hebben we de 3 bewijs gesteld. Ja. Een blikje prima, dat is ik zo. Zo'n 82, dat klopt inderdaad, want dat had mijn opa gewoon verteld. Toen ben er ongeluk met skelters, maar ja, ik had er net zo'n ding. Waar kan ik zo'n ding dan krijgen? Dat is een rijbewijs, maar het is een parlementaire gemeentelijk loket in Zegbjerm. Zegbjerm? Daar werd mijn achtertante buurvrouw. Ja, kan ik daar op waar zitten meisjes of op toon zitten jongens heen? Snijdt hem, Janne. Op zo'n hoeren, jongens. Iedereen. Dan alleen een keer te rennen. En dan was net. Dankjewel voor de tip, meneer de security guy. Zeg dan wel eens even zien of ze mij man. Zeg ze niet opheiden, want je kunt echt zonder vanzelf, want hij een ongeluk krijgen met zo'n skelter. Nou, dat is net. Maar hij zit een keer trouwens, wil je mijn keertje? Opzakken, buddy. Voor de pudding. Ik goed een kudding net. Ja, nee, ja. Dat keertje, jong. Goed, ik wil er wel even terug. Rust aan. Denk aan de kredietcrisis. Maar de benzine is best een balen duur. Nou, een café. Dankjewel voor de tip. Ik zal eraan denken. Rust aan. God bless you. Hoi. Ja,